Hallo iedereen. Met het coronavirus is het een beetje moeilijk om te trainen. De Antwerp Ten Miles is verplaatst na het najaar. Antwerp Urban Trail. Het is soms een beetje moeilijk om de motivatie te vinden. Maar misschien is het interessant om eens iets anders te gaan doen. Naast het lopen enkel of fietsen. Misschien investeren in wat blessurepreventie of wat extra krachtoefeningen te doen. Daar heb je geen fitness voor nodig. Ik heb hier zelf een kettlebell en een trapje. Je kan dat ook met een fles water doen. De belangrijkste twee oefeningen voor een loper zijn de squats. Dat is om de quadriceps te trainen. Dat is een spier dat belangrijk is voor de kniestabilisatie en om veel knieblessures te voorkomen. Je pakt de kettlebell of een fles water en je gaat door de knieën. En dat doe je een twintigtal herhalingen, afhankelijk van hoe zwaar dat het gewicht is. Een andere oefening die heel belangrijk is voor lopers, dat is het optrainen van de gluteus medius. Ook een belangrijke spier om loopblessures te vermijden. Kan je trainen door de step-up. Je gaat op een verhoogje staan, kan zonder gewicht, kan met gewicht. En dan doe je ook een aantal herhalingen zonder te veel op de onderste voet te duwen. Zo, met deze twee oefeningen train je al twee heel belangrijke spieren voor het lopen. Je wordt er niet alleen een betere loper van, maar je gaat ook minder kans hebben op blessures. Succes daarmee!